Dit is de videoles over de romantiek. En de eeuw van de romantiek is de 19e eeuw. De 19e eeuw wordt ook wel genoemd het tijdperk van burgers en stoommachines. De romantiek is vooral een kunststroming van heel veel weemoed en verlangen. Om dat romantische gevoel van weemoed en verlangen goed te kunnen begrijpen, moeten we ons eerst gaan verdiepen in de sociale context van de 19e eeuw, wat er in die 19e eeuw in Europese landen gebeurt. Want er gebeurt in die 19e eeuw ontzettend veel. We hebben net in 1789 de Franse Revolutie gehad, en die dondert nog na in die hele 19e eeuw. Het heeft ervoor gezorgd dat de sociale verhoudingen binnen de Europese samenlevingen volledig op zijn kop zijn gekeerd. De adel, de maatschappelijke rol van de adel, is door die Franse Revolutie min of meer uitgespeeld. En daarnaast, door technische en wetenschappelijke ontwikkelingen, zoals bijvoorbeeld de uitvinding van de stoommachine, verandert in een rap tempo de hele samenleving en daarmee de sociale structuur. Als gevolg van die uitvindingen, die technische ontwikkelingen, ontstaat er in de 19e eeuw een industriële revolutie. De 19e eeuw is de eeuw van de industriële revolutie. Als gevolg hiervan worden er fabrieken gebouwd, ontwikkelen steden zich heel snel en plattelandsbevolking, boerenbevolking, die voorheen zijn emplooi vond in de landbouw, trekt naar de steden toe om te gaan werken als fabrieksarbeider. Hierdoor krijg je in de 19e eeuw een enorme verschuiving in de verhoudingen tussen sociale groepen. De werkomstandigheden en de woonomstandigheden van die arbeidende klasse zijn erbarmelijk. Arbeiders zijn gedwongen om lange dagen in fabrieken te werken, zien nauwelijks het daglicht en wonen in hele slechte behuizing. Deze nieuwe sociale klasse van arbeiders wordt het proletariaat genoemd. Aan de andere kant van het spectrum groeit de macht van de kapitaalkrachtige burger. Er zijn fabriekseigenaren, bankiers of zakenmensen die profiteren van de goedkope arbeid die geleverd wordt door het proletariaat. Het zijn fabriekseigenaren, bankiers en zakenmensen en worden snel een belangrijke sociale groep die aangeduid wordt met de benaming bourgeoisie. Dus, proletariaat tegenover de bourgeoisie zijn sterk bepalend voor de verhoudingen in de 19e eeuwse samenleving. Al deze technisch-wetenschappelijke ontwikkelingen en sociale verschuivingen, die allemaal in een relatief korte periode plaatsvinden, zorgen voor veel onrust en spanning. Mensen kunnen die ontwikkelingen niet bijhouden, voelen zich niet meer thuis in die nieuwe veranderende samenleving. Er ontstaat een gevoel van ontworteling, losgetrokken van de plek waar je vandaan komt. Het is dan logisch dat een mens in zo'n situatie gaat fantaseren over vroeger, over een wereld die fijner is, of over een plek waar je wel thuis voelt. Er ontstaat dus veel weemoed en verlangen. Weemoed betekent dat je een beetje bedroefd bent om iets fijns dat voorbij is. Weemoed en verlangen, dat is een typisch romantisch gevoel.
Ik denk dat de romantiek ook in eerste instantie een gevoel is, veel meer dan een stijl met gemeenschappelijke kenmerken. De naam romantiek is afkomstig van het Frans-middeleeuwse woord romance. En romance, dat waren verhalen of liederen over gewone stervelingen, gewone mensen, die dromen of verlangen naar iets van volmaaktheid. Naar een ideale liefde, naar harmonie, een situatie van rust. Verhalen dus van weemoed en verlangen. Romantiek is een vlucht uit de alledaagse werkelijkheid naar ver weg en lang geleden. Ga zelf maar na wanneer je in een situatie zit waarin je het niet naar je zin hebt en je niet weg kunt, dan is je enige ontsnappingsmethode de fantasie. Als je dit herkent, dan ben je waarschijnlijk een romanticus. De romanticus kiest zijn eigen weg als individualist. Dat zie je ook in de schilderkunst. Er is, als we zo meteen naar romantische schilderijen gaan kijken van verschillende schilders, dan zie je dat er niet een gemeenschappelijke stijl is. Elke schilder ontwikkelt min of meer zijn eigen identiteit in stijl. Toch is er wel iets gemeenschappelijks in die romantische schilderkunst. Dit zijn de thema's van de romantische schilderkunst. We gaan ze even nader bekijken. Waarom zijn deze onderwerpen nu juist zo romantisch? De natuur. Belangrijk onderwerp in de schilderkunst, romantiek. In de natuur kun je jezelf verliezen. Denk aan het maken van een lange boswandeling in je eentje of met je geliefde. Je kunt de dagelijkse beslommeringen achter je laten en je vindt rust in de natuur. Thema eigen verleden. Denk aan de uitdrukking die goede oude tijd. Misschien gebruik je die zelf ook wel eens. Maar het is een typische romantische uitdrukking. Vroeger was alles beter. Tegenwoordig is alles vervelend. Heb ik het druk? Heb ik stress? Maar vroeger was alles beter. En een periode die vooral populair is bij de romantische schilder, dat was de middeleeuwen. De middeleeuwen was in werkelijkheid natuurlijk helemaal niet zo'n fijne periode. Mensen werden helemaal niet oud, werden vaak ziek, hadden geen eten enzovoort, werden beroofd door struikrovers, noem maar op. Maar het idee van ridders en hofdames en liefde, dat werd sterk geïdealiseerd door de romantici. Dus de middeleeuwen is een populair onderwerp in de romantiek. Sprookjes. Sprookjes, dat zijn verhalen waarbij je je helemaal kunt overgeven aan de fantasie. Sprookjes is alles mogelijk. Word je verliefd op een hele mooie prins, rij je weg op een wit paard. Super romantisch. Exotisme. Exotisch betekent uitheems. Iets uit een ver en vreemd land. Iets wat van ver en vreemd komt, hoeft natuurlijk helemaal niet zo fijn te zijn. Maar over ver en vreemd kun je ook heerlijk fantaseren. Wat van ver komt, is lekker. Een ander belangrijk romantisch onderwerp, een belangrijk romantisch thema, is de dood. Klinkt een beetje macaber, maar de dood kan gezien worden als een ontsnappingsmethode aan een vervelend hier en nu. De dood is een overgang naar iets anders, een andere realiteit. En tot slot, als romantisch thema in de schilderkunst, liefde. En dan vooral liefdesverdriet. Daar zit de weemoed in, hè, wat ik al eerder noemde, weemoed. Terugdenken aan iets fijns dat voorbij is. En dat kan natuurlijk heel goed
met liefde als onderwerp. Dit zijn de zes belangrijke onderwerpen in de schilderkunst van de romantiek. En omdat je de romantiek dus niet kunt herkennen aan een bepaalde manier van schilderen, een bepaalde stijl, zijn deze zes onderwerpen heel belangrijk om die romantiek te herkennen. Ik wil nu met jullie kijken naar de architectuur van de 19e eeuw, de architectuur van de romantiek. Klinkt een beetje gek, maar de periode van de romantiek kent geen eigen architectuurstijl. In de architectuur van de 19e eeuw speelt dat thema van eigen verleden een hele belangrijke rol. Architecten kopiëren bouwstijlen uit het verleden. En dat is eigenlijk het meest belangrijke kenmerk van de architectuur van de 19e eeuw. In de 19e eeuw wordt er ontzettend veel gebouwd. Het heeft te maken met de snelle groei van steden, de opkomst van industrie, de aanleg van spoorwegen. Als gevolg daarvan moeten bijvoorbeeld veel stationsgebouwen worden neergezet. Er worden ook in de 19e eeuw heel veel musea gebouwd. Maar wat er ook gebouwd wordt, de architecten grijpen steeds terug naar bouwstijlen uit het verleden. We noemen dit bouwen in neostijlen. Een neostijl is dus het hergebruik van een historische bouwstijl in de architectuur. Het toepassen van neostijlen is dus het belangrijke kenmerk van de romantische 19e eeuwse architectuur. Nu kan een architect er ook voor kiezen om verschillende historische bouwstijlen te combineren in één gebouw. Wanneer een architect dus verschillende oude stijlen combineert, spreken we van eclecticisme of een eclectische stijl. Het combineren van verschillende stijlen in één gebouw, bouwen in een eclectische stijl, wordt ook veel toegepast in de 19e eeuwse architectuur. Een voorbeeld van 19e eeuws eclecticisme is het Rijksmuseum van de Nederlandse architect Pierre Cuypers. Het is gebouwd in 1885. Zet het filmpje nu even stil en probeer zoveel mogelijk historische bouwstijlen te herkennen aan de buitengevel van het Rijksmuseum. Dan ga ik je nu de antwoorden geven. Als je goed hebt gekeken, dan zie je een combinatie van klassicistische, middeleeuwse en renaissance stijl. Je ziet Romaanse rondbogen. Je ziet grote gotische, weliswaar niet met een spitsboog, maar grote glas in loodramen. Wat een verwijzing is naar de gotiek. Wat ook een verwijzing is naar de gotiek zijn de kolonetbeelden. De beelden die bij wijze van versiering aan de gevel zijn aangebracht. En de afwisseling van de rode baksteen en witte verticale kalksteenlagen is een verwijzing naar Hollandse renaissance. Dit gebouw is een voorbeeld van Hollandse renaissance. Het staat op Lange Voorhout nummer 6 in Den Haag. Het bouwjaar is 1610, dat is weliswaar barok, maar de stijl is Hollandse renaissance. Hier zie je die afwisseling van rode baksteen en verticale witte kalksteen. Voor de binnenkant van het Rijksmuseum heeft Pierre Cuypers duidelijk gekozen voor één stijl, namelijk de gotiek. Herengalerij waar je duidelijk in de overkapping de kruisribgewelven kunt zien. Dit is de entreehal op de eerste verdieping, duidelijk neostijl gotiek. Vergelijk dat even met het middenschip van deze gotische kathedraal, duidelijke constructie van kruisribgewelven, die ook hier zichtbaar is. Het is van belang dat je weet dat Pierre Cuypers een van de belangrijkste Nederlandse 19e eeuwse architecten is en dat hij de architect is van het Rijksmuseum en onder andere ook het Centraal Station in Amsterdam is.